Boeren met moezerskeer komen mogelijk in aanmerking voor een financiële vergoeding vanuit Brussel. Dat zei CDA-europarlementariër Annie Schreier justejoen op het Jereveen. Daar wie een bijeenkomst van boeren met Europese en regionale politici. Er kwamen zo'n 80 boeren op aan. Naar Schreier komt er pas een vergoeding als aan een gruttal betingsten voldienen wordt. U hebt recht op herstelschade, dus het grasland weer in de goede conditie brengen. Je moet het gewoon bouwen, je moet nieuwe zaad inbrengen. En daar heb je in Europa een potje voor en dat kun je indienen. De regio-afdeling van de Nederlandse melkveehoudervakbond, het NMV, had juist nog oorlis in Den Haag. En het gevoel is naar oren verrassend genoeg goed. Ik ben er met Pine Holle heen gegaan, want ik denk dit wordt niks. En ik ben er toch een beetje blij bij kwam dat de eerste stappen mee zetten. En meer kan ik anders net zeggen. Want dat hangt er van die nou, dat hebben we even met je elkaar van we brengen niks naar boeten, maar het moet eerst maar in Kanen en Kroeken werden. En er is nog niks in Kanen en Kroeken. Verder is van belang dat zowel provincie als Riek de moezenpleeg als de ramp oormerken. Staatssteun mag ook. Als je het ook als muizenplaag, als ramp aanduidt, mag je staatssteun, mag je geld geven aan deze boeren. En ik vind, als je zo trots bent op de agrarische sector, en zeker op onze prachtige mooie Friese boeren- melkveehouderijbedrijven, dan moet je daar vanuit de provincie Friesland en zeker ook van ons nationale kabinet geld voor willen reserveren. Een skeervergoeding, is dat nodig? Ik denk het wel. En vooral die in het meer troffen door. En vooral die in december al troffen binnen. Nou, dat is een gigantische schadeposten. Je moet het land op na inzetten. Je moet zoveel voorkepen. Er komt een gigantische kostenpost achterbij. Boeren krijgen dus net zomaar een vergoeding. Van het loon dat ze hebben moet minimaal 30% oortaasten wijzen door de moezen. Dat betekent gewoon dat 30% van je areaal waar de schade plaatsvindt, dus het rampgebied, moet, en daar moet de staatssecretaris wat aan doen, moet in Europa ingebracht worden. En als onze staatssecretaris zegt trots te zijn op de agrarische sector met 84 miljard export, dan ben je geen knip voor de neus waard als je nu onze Friese boeren nu niet helpt.